إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Na het reciteren van de Tashahhud, Ta'awuz en Surat al-Fatiha verklaarde Hazrat Khalifatul Masih V bij een gelegenheid toen hij sprak over het onderwerp van tabligh in een van zijn toespraken, vermeldde Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu verhalen uit het leven van Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu en zei: in de veldslagen die werden uitgevochten na het overlijden van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam waren de moslims meestal in de minderheid. Tijdens de strijd in Syrië was er een groot tekort aan soldaten. Hazrat Abu Ubaidah stuurde een brief naar Hazrat Umar, waarin hij zei dat de vijand in veel grotere aantallen was en verzocht om versterking te sturen. Hazrat Umar beoordeelde de situatie en vond het onmogelijk om nog een bataljon te vormen, omdat de jonge mannen van de stammen in en rond Arabië ofwel gedood waren, ofwel al deel uitmaakten van het leger. Daarop organiseerde Hazrat Umar een bijeenkomst om overleg te plegen. Mensen van verschillende stammen werden uitgenodigd en deze zaak werd aan hen voorgelegd. Zij stelden voor dat er één stam was waar enkele mannen gevonden konden worden. Hazrat Umar droeg een van zijn functionarissen op om er onmiddellijk heen te gaan en de jonge mannen van die stam te verzamelen. Hij schreef ook aan Hazrat Abu Ubaidah dat hij 6000 mannen zou sturen om hem te ondersteunen en dat zij hem binnen een paar dagen zouden bereiken. Hazrat Umar verklaarde dat 3000 mannen hem zouden bereiken van die en die stam. En hij stuurde Amr bin Madi Karib als een equivalent van de resterende 3000. Hazrat Musleh Maud verklaart verder: als een van onze jongeren werd gestuurd om 3000 mannen te confronteren, zal hij zeggen dat dit een volkomen onlogische zaak was en zal hij zeggen: heeft de khalifa zijn verstand verloren? Kan één enkel persoon 3000 man verslaan? Maar hoe sterk was het geloof van die mensen? Toen Hazrat Abu Ubaidah de brief van Hazrat Umar ontving, las hij die en vertelde zijn soldaten zich te verheugen, omdat Amr bin Madi Karib hen de volgende dag zou bereiken. De volgende dag verwelkomden de soldaten Amr bin Madi Karib met grote passie en hieven slogans aan. De vijand dacht dat de moslims misschien versterkt werden door een leger van 100 of 200.000 man, en dat zij zich daarom zo verheugden. Het was echter slechts Amr bin Madi Karib in zijn eentje. Daarna bereikte het bataljon van 3000 man hen ook en de moslims versloegen de vijand. Voor een enkele persoon om 3000 man te confronteren in een gevecht met zwaarden is vrijwel onmogelijk. Hij verklaart verder: tijdens een debat kan een enkele man zijn boodschap overbrengen aan enkele duizenden.
Deze mensen hechten echter zoveel belang aan de woorden van de khalifa van die tijd, dat toen Hazrat Umar Amr bin Mahdi Karib stuurde als equivalent van 3000 soldaten, de soldaten geen bezwaar maakten over hoe een enkele persoon 3000 man kon confronteren. Integendeel, zij beschouwden hem als gelijkwaardig aan 3000 man en verwelkomden hem op een uitstekende manier. Als gevolg van dit onthaal van de moslims werden de harten van de vijand met vrees vervuld, en zij geloofden dat misschien een leger van 100 of 200.000 man kwam om de moslims te versterken. Als zodanig werden zij verslagen tijdens de strijd en vluchten. Hij zegt, op dit moment moeten wij onze harten ook op deze manier troosten. Dit incident wordt verteld door Hazrat Muslim Maud in verband met hoe tabligh te doen in Europa, in Spanje en Sicilië enzovoort. Nu zal ik de veroveringen noemen die plaatsvonden in Egypte. Eén daarvan was de slag van Farama. Farama was een bekende stad in Egypte die ten oosten van de Middellandse Zee en Paluzie lag, die een van de zijrivieren van de rivier de Nijl was en op de berg lag. Volgens Allama Shibli Nomani stuurde Hazrat Umar na de overwinning bij Beit al-Maqdis op aandringen van Hazrat Amr bin al-As, Hazrat Amr bin al-As met een leger van 4000 richting Egypte, maar met de instructie dat zij moesten terugkeren als zij zijn brief ontvingen voordat zij Egypte bereikten. Zij bereikten Arish toen de brief van Hazrat Umar werd ontvangen, waarin hij hen opdroeg niet verder op te rukken. Maar omdat de instructie voorwaardelijk was, zei Hazrat Amr dat zij, omdat zij zich binnen de grenzen van Egypte bevonden, daarom van Arish naar Farama zouden gaan. Er is een boek dat Al-Iktifa heet en dat handelt over de gevechten van de moslims. Daarin staat geschreven dat Hazrat Amr bin al-As de brief van Hazrat Umar ontving, nadat hij een plaats genaamd Rafah had bereikt, maar hij nam de brief van de boodschapper niet aan uit angst dat het de opdracht van Hazrat Umar zou bevatten om terug te keren. In plaats daarvan marcheerde hij verder totdat hij een klein dorp tussen Rafah en Arish bereikte en vroeg naar het dorp. Er werd hem verteld dat dit binnen de grenzen van Egypte was. Toen vroeg hij om de brief te brengen en las hem. Er stond in dat hij en de moslims die hem vergezelden allen moesten terugkeren. En hij vroeg zijn metgezellen, zien jullie niet dat dit Egypte is? Zij antwoordden bevestigend. Toen zei hij, de leider der gelovigen heeft mij bevolen dat als ik de brief ontvang voordat ik Egypte bereik, ik moet terugkeren. Maar ik heb hem ontvangen toen ik Egypte binnenging. Laat ons daarom voortgaan in de naam van Allah. Het is ook vermeld in een andere overlevering dat Hazrat Amr bin al-As in Palestina was en dat hij met zijn metgezellen naar Egypte oprukte zonder toestemming. Hazrat Umar was hier ontevreden over, dus schreef hij een brief aan Hazrat Amr bin al-As en hij ontving deze brief toen hij dicht bij Arish was. Maar hij las hem pas toen hij Arish had bereikt. In deze brief stond geschreven: Umar bin al-Khattab aan Amr bin al-As. Jij bent zeker met je metgezellen naar Egypte gegaan. Er is daar een groot leger van de Byzantijnen, terwijl jullie maar met weinigen zijn. Ik zweer dat het beter zou zijn geweest als jij hen niet had meegenomen. Dus, als jij Egypte nog niet hebt bereikt, moet jij terugkeren. Op weg naar Farama kwam het moslimleger geen enkele Byzantijnse soldaat tegen. En in feite verwelkomden de Egyptenaren hen op verschillende plaatsen en het was in Farama dat de allereerste confrontatie plaatsvond. Er zijn verschillende verhalen met betrekking tot Hazrat Amr bin al-As, maar degene die juist leek te zijn is dat de brief werd ontvangen nadat hij Arish had bereikt, dat binnen de grens van Egypte ligt. Het kan niet zo zijn dat hij zich bleef verontschuldigen en de brief pas na het bereiken van Egypte opende. Niettemin, aangezien zij Egypte reeds hadden bereikt, was de enige mogelijkheid voorwaarts te gaan, zoals de gelovigen zich niet terugtrekken. De Byzantijnen ontvingen het nieuws dat Hazrat Amr bin al-As met een klein leger kwam met onvoldoende voorbereiding en niet te lang een belegering kon houden.
De Byzantijnen dachten dat zij, omdat zij beter voorbereid en in grotere aantallen waren, hen daarom gemakkelijk zouden kunnen verslaan. De Byzantijnen brachten zichzelf in veiligheid in hun fort. Hazrat Amr bin al-As was op de hoogte gekomen van de militaire macht van de Byzantijnen en dat zij veel machtiger waren in wapens en in aantal. Hij maakte daarom plannen om ofwel Farama in te nemen, waarbij zij een verrassingsaanval zouden uitvoeren en de poorten van de vestingmuur zouden laten openen, of om geduldig in hun belegering te blijven totdat de bewoners geen voedsel meer hadden en uit wanhoop naar buiten zouden komen. Dus belegerden zij de stad. Enerzijds verscherpten de moslims hun omsingeling, anderzijds waren de Byzantijnen hardnekkig in hun vasthoudendheid. De belegering duurde dan ook vele maanden. Soms doken de Byzantijnse troepen op voor een paar schermutselingen, maar trokken zich dan weer terug. De moslims hadden altijd de overhand in deze schermutselingen. Op een dag kwamen enkele Byzantijnse strijdkrachten in gevecht met de moslims en de moslims hadden de overhand over hen. Toen de Byzantijnen zich verslagen naar hun fort terugtrokken, achtervolgden de moslims hen snel. Sommige moslims versloegen de Byzantijnen naar de poorten van de omwalling en openden deze, de weg vrijmakend voor een duidelijke overwinning. De verovering van Bilbeis en de omstandigheden waarin deze plaatsvond zijn als volgt. Na de verovering van Farama, toen Hazrat Amr bin al-As op weg was naar Bilbeis, werd hij overschept door Byzantijnse troepen. Bilbeis is een stad die ongeveer 30 mijl van Fustat ligt, op weg naar Syrië. De moslims werden onderschept om te voorkomen dat zij het fort van Babylon zouden bereiken. In de oude terminologie werd het land van Egypte Babylon genoemd. De Byzantijnen waren van plan daar te vechten. Hazrat Amr bin al-As zei hen niet overhaast te zijn en te wachten tot zij zijn voorstel hadden gehoord, zodat er later geen uitvluchten of ontwijkingen zouden zijn. Hazrat Amr bin al-As zei ook dat zij Abu Maryam als afgezant moesten sturen om hen te vertegenwoordigen. Aldus stelden zij de strijd uit en stuurden 2 afgezanten. Beide afgezanten waren priesters van Bilbeis. Hazrat Amr bin al-As legde hen de opties voor van het aanvaarden van de islam of het betalen van jizya. En daarbij vertelde hij de woorden van de heilige profeet over de mensen van Egypte. Hij zei, jullie zullen Egypte veroveren, een land waar de eenheid van qira'at wordt gebruikt om te meten. Wanneer jullie dat land veroveren, behandel de mensen er dan vriendelijk, want zij hebben een recht op jullie en behoren tot jullie verwanten. Of hij verklaarde, zij hebben recht op jullie en jullie delen voorvaderlijke vaders. Toen zij dit hoorden, zeiden de 2 afgezanten dat dit een zeer verre relatie is, die alleen door profeten kan worden vervuld, en zij verzochten te vertrekken en te beraadslagen over een besluit, waarna zij zouden terugkeren. Hazrat Amr bin al-As zei hun dat hij zich niet zou laten misleiden en dat hij hun een periode van 3 dagen zou geven om zorgvuldig over de zaak na te denken. De beide afgezanten vroegen om een extra dag voor beraad, dus werd hun een extra dag gegeven. De 2 keerden toen terug naar Muqawqis, de leider van de Kopten, en Artabun, de door de Byzantijnse keizer benoemde gouverneur van Egypte, en legden hun het voorstel van de moslims voor. Artabun weigerde het voorstel en was uit op oorlog. En hij begon van de ene dag op de andere een aanval op de moslims. De troepen van Artabun zouden 12.000 in getal zijn geweest. Een groot aantal moslims werd in dit conflict gemarteld, terwijl de Byzantijnen 1000 soldaten in de strijd verloren en nog eens 3000 gevangen werden genomen. Artabun vluchtte het slagveld, terwijl sommigen zeggen dat hij in deze strijd werd gedood. De moslims bleven de overhand houden op Artabuns troepen totdat zij Alexandrië bereikten. Geschiedkundigen zijn het erover eens dat de moslims een maand in Bilbeis bleven. Gedurende die tijd ging de strijd door en uiteindelijk behaalden de moslims de overwinning. Historici debatteren echter over de vraag of dit wel of niet een hevige strijd was.
Tijdens deze strijd vond een gebeurtenis plaats die getuigt van de scherpzinnigheid en de morele superioriteit van de moslims. Toen Allah de Almachtige de moslims de overwinning schonk om Bilbeis te veroveren, werd de dochter van Muqawqis gevangen genomen, wier naam Armanusa was. Zij was zijn favoriete en geliefde dochter die hij wilde uithuwelijken aan Constantijn, de zoon van Heraklius. Zij was niet tevreden met dit huwelijk en maakte met haar dienstmeisje een uitstapje naar Bilbeis. Toen de moslims haar gevangen hadden genomen, verzamelde Hazrat Amr bin al-As de edele metgezellen en reciteerde de volgende woorden van Allah de Almachtige. Hal jaza'ul ihsani illa al-ihsan? Is de beloning van goedheid iets anders dan goedheid? Vervolgens, onder verwijzing naar dit vers, zei hij: Muqawqis stuurde een geschenk naar onze heilige profeet sallallahu alayhi wasallam. Ik ben van mening dat zijn dochter aan hem moet worden teruggegeven, samen met haar entourage en bedienden en alle rijkdom die in beslag is genomen. Iedereen was het eens met Hazrat Amr bin al-As. Daarop stuurde Hazrat Amr bin al-As Armanusa naar haar vader met grote eer en waardigheid, samen met al haar juwelen en begeleidende vrouwen en bedienden. Op hun terugreis merkte een van Armanusa's dienstmeisjes op dat zij in alle richtingen beschermd werden door Arabieren. Armanusa antwoordde haar dat zij zich voor haar leven en eer veilig voelt in de tenten van de Arabieren, maar haar leven niet als veilig beschouwt in de vesting van haar vader. Toen zij haar vader bereikte, was deze zeer verheugd over de wijze waarop de moslims haar hadden behandeld. Vervolgens is er sprake van de verovering van Donain. Na de verovering van Bilbeis trok Hazrat Amr bin al-As op langs de omtrek van de woestijn toen hij een plaats bereikte dichtbij Donain, dat gelegen was aan de rivier de Nijl bij de bron van Trajanus' kanaal. Dit kanaal lag dicht bij Suez en verbond Egypte-stad met de Middellandse Zee, waar tegenwoordig Asbakia en wijk in Caïro ligt. Precies op deze plaats bevond zich in die tijd Donain, die de Byzantijnen hadden verstevigd. In de onmiddellijke nabijheid bevonden zich de oevers van de Nijl, waar vele boten werden gehavend. Dit gebied lag ten noorden van Babylon, dat het grootste fort van Egypte-stad was. Op deze wijze kon Donain worden beschouwd als de belangrijkste verdedigingspost voor de bewaking van dit kostbare gebied, dat de Egyptenaren koesterden als een centrum van operaties voor vele vroegere farao's. De moslims sloegen hun kamp op bij Donain. De Byzantijnen stuurden hun beste soldaten naar hun fort in Babylon en versterkten zwaar hun fort in Donain, terwijl zij zich voorbereidden op de strijd. Volgens informatie van de verkenning schatte Hazrat Amr bin al-As dat zijn troepen niet genoeg waren om fort Babylon te veroveren of het te belegeren. Hij zond een boodschapper met een brief naar Medina, waarin hij de omstandigheden van zijn reis naar Egypte, inlichtingen over de vijandelijke forten en de behoefte aan versterkingen om ze aan te vallen uiteenzette. Hij kondigde zijn troepen ook aan dat versterkingen zich spoedig bij hen zouden voegen. Hierna rukte hij op naar Donain en belegerde het fort, waarbij hij de toevoer van voedsel en militaire uitrusting afsneed. De Byzantijnen in fort Babylon overwogen zelfs niet om naar buiten te komen, omdat zij getuigen waren geweest van Artabuns resultaat in Bilbeis en zich realiseerden dat zij de Arabieren niet in een open slagveld konden bestrijden. De troepen van Donain doken af en toe op voor een schermutseling, maar trokken zich dan mislukt terug. Vele weken gingen zo voorbij. Tegelijkertijd kwam het nieuws dat de eerste versterkingen van het Hof van Gelafat onderweg waren en zeer spoedig zouden aankomen.
Dit verheugend nieuws vulde de kracht en de vastberadenheid van de moslims enorm aan. Hazrat Umar had 4000 soldaten gestuurd als versterkingen voor de moslimstrijdkrachten. Hij benoemde ook een leider voor elke 1000 soldaten. Die leiders waren Hazrat Zubair bin al-Awam, Hazrat Miqdad bin Aswad, Hazrat Abada bin Samit en Hazrat Maslama bin Mukhallad. Volgens een overlevering werd Kharija bin Huzafa de emir in plaats van Hazrat Maslama bin Mukhallad. Samen met het sturen van versterkingen schreef Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu een brief aan Hazrat Amr bin al-As, waarin hij zei: Nu heb je 12.000 soldaten bij je. Zij zullen nooit verslagen worden vanwege hun kleine aantal. De Byzantijnen gingen samen met de Kopten op weg om tegen de moslims te vechten. Er ontstond een hevige strijd tussen de twee partijen. Hazrat Amr bin al-As bedacht een strategie waarbij hij het leger in 3 delen verdeelde. Eén was in de buurt van Jabal Ahmar. Het tweede was bij de rivier de Nijl in een plaats nabij Donain. En de rest van het leger ging op weg om de vijand te bestrijden. Terwijl de 2 legers in een hevige strijd verwikkeld waren, kwam het leger dat zich bij Jabal Ahmar verschool tevoorschijn en viel van achteren aan, waardoor de rijen van het tegenstrevende leger uiteenvielen en zij vluchtten in de richting van Donain. Daar wachtte het tweede deel van het islamitische leger en hield hun weg tegen. Zo werd het Byzantijnse leger ingesloten tussen de 3 islamitische legers, waardoor de tegenstanders een nederlaag leden. Op verschillende andere veroveringen wordt vermeld dat na de overwinning bij Donain de eerste plaats waar Hazrat Amr bin al-As veroverde, Fayoum was, en de leider van dat gebied werd in deze slag gedood. Daarna stonden de moslims tegenover de Byzantijnen in Ain al-Shams. Daarvoor kwamen versterkingen van 8000 soldaten en ontmoetten Hazrat Amr bin al-As. Hazrat Zubair bin al-Awam was de bevelhebber en Hazrat Abada bin Samit, Hazrat Miqdad bin Aswad en Hazrat Maslama bin Mukhallad maakten hier ook deel van uit. De moslims behaalden ook in deze slag de overwinning. Later behaalden de moslims de overwinning over het gehele gebied van Fayoum. Een deel van het moslimleger behaalde de overwinning in 2 steden van de regio Minufia, Isrib en Menouf. Over de overwinning op het fort van Babylon of Fustat is opgetekend dat Hazrat Amr bin al-As na de overwinning in Donain optrok naar het fort van Babylon en het belegerde. Nu staat het gebied bekend als Fustat. De reden waarom het zo genoemd wordt, is dat in het Arabisch tenten Fustat worden genoemd. Na de succesvolle verovering van het fort gaf Hazrat Amr bin al-As het bevel om te vertrekken en het gebeurde zo dat een duif een nest maakte in Hazrat Amr's tent. Toen hij dat zag, beval hij dat de tent daar moest blijven en bij zijn terugkeer uit Alexandrië liet hij een stad stichten in de buurt van de tent en die werd vervolgens bekend als Fustat. Er wordt geschat dat de beschermende troepen binnen het fort rond de 5.000 of 6.000 waren, en zij waren in alle opzichten bewapend. Hazrat Amr begon de belegering van het fort van Babylon. Dit was na Alexandrië een van de sterkste forten en was gebouwd met cementblokken. Het was omringd door water van de rivieren de Nijl. Omdat het aan de Nijl lag, voeren boten en schepen rechtstreeks naar de deur van het fort. En het was dus van essentieel belang voor belangrijk werk. De Arabieren waren niet goed uitgerust om zo'n fort aan te vallen. Nog waren zij er klaar voor. En dus begon Hazrat Amr eerst en vooral voorbereidingen te treffen om het fort te belegeren. Muqawqis, de heerser van Egypte, had het fort al bereikt voor Hazrat Amr bin al-As en was zich aan het voorbereiden op de strijd. Hazrat Zubair reed met zijn paard rond alle 4 zijden van de gracht en wees het benodigde aantal soldaten aan voor een bepaald gebied. Deze belegering duurde 7 maanden aan één stuk. En de vaststelling van overwinning of nederlaag kon niet worden gemaakt.
Gedurende deze tijd kwamen de Byzantijnen soms uit het fort om te vechten, maar gingen dan weer terug naar binnen. Gedurende deze tijd stuurde Muqawqis zijn gezanten naar Hazrat Amr bin al-As in een poging om te onderhandelen en angst te zaaien. Hazrat Amr bin al-As stuurde Hazrat Ubada bin Samit voor verzoening met 3 voorwaarden: of de islam accepteren of jizya betalen. Anders zal er een oorlog komen. Hij zei dat er geen verdrag mocht worden gesloten op basis van enige andere voorwaarden dan deze. Muqawqis stemde in met het betalen van jizya en ging zelf naar Heraklius om toestemming te vragen. Heraklius accepteerde dit echter niet en werd in feite heel kwaad en verbande hem als gevolg daarvan uit het land. Toen de overwinning in het fort van Babylon leek te worden uitgesteld, zei Hazrat Zubair bin al-Awam: ik ga mijn leven offeren op de weg van Allah. Ik hoop dat dit de moslims in staat zal stellen om de overwinning te behalen. Toen hij dit zei, nam hij een ongezaagd zwaard en met behulp van een ladder beklom hij de muur van het fort. Enkele andere metgezellen steunden hem ook. Toen zij eenmaal de muur beklommen hadden, riepen zij slogans waarmee het gehele leger slogans uitriep, die de vloer van het fort als het ware in trilling brachten. De christenen beseften dat de moslims het fort waren binnengedrongen, waarop zij doelloos op de vlucht sloegen. Toen Hazrat Zubair van de muur naar beneden kwam, opende hij de deur van het fort en het gehele leger kwam naar binnen en na wat strijd veroverden zij het fort. Hazrat Amr bin al-As verzekerde hen van veiligheid op voorwaarde dat het Byzantijnse leger wat proviand zou meenemen, waar zij een paar dagen mee vooruit zouden kunnen, en dat zij de schatten en wapenrustingen in het fort van Babylon ongemoeid zouden laten, omdat zij de buit van de moslims waren. Daarna brak Hazrat Amr bin al-As de koepels en de versterkte muren van het fort. Na de verovering van het fort van Babylon haalden de moslims verschillende overwinningen in verschillende plaatsen en forten, waarvan Tarnout, Nakyus, Sultais, Kerjoen de meeste prominente waren. Wat de verovering van Alexandrië betreft, wordt vermeld dat na de verovering van Fustat, Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu toestemming gaf voor de verovering van Alexandrië. Er was een grote veldslag met de Byzantijnen op een plaats tussen Alexandrië en Fustat genaamd Kerjoen, die de moslims uiteindelijk wonnen. Daarna kwamen de Byzantijnen niet meer tot Alexandrië. Muqawqis wenste de jizya te betalen en vrede te stichten, maar de Byzantijnen zetten hem onder druk, waarop Muqawqis een bericht zond aan Hazrat Amr bin al-As dat hij en de Kopten niet zouden deelnemen aan de strijd en dat zij dus ongedeerd moesten blijven. De Kopten bleven hiervan afzijdig en steunden in plaats daarvan het moslimleger en begonnen paden vrij te maken en bruggen te maken voor de moslims. Tijdens het beleg van Alexandrië zouden de Kopten de moslims van proviand voorzien. Het belang van Alexandrië kan worden afgemeten aan het feit dat toen de moslims Alexandrië veroverden, de stad werd beschouwd als haar hoofdstad. Na Constantinopel stond deze stad bekend als de op één na grootste stad van de Byzantijnse overheersing. Bovendien was dit ook de eerste handelsstad ter wereld. De Byzantijnen wisten heel goed dat als de moslims deze stad zouden veroveren, dit ernstige gevolgen zou hebben. Het was uit deze vrees dat Heraklius zei dat als de moslims Alexandrië zouden innemen, de Byzantijnen geruïneerd zouden worden. Heraklius begon zelf voorbereidingen te treffen om de moslims te bestrijden, maar stierf tijdens zijn voorbereidingen. En zijn zoon Constantijn volgde hem op als heerser. Alexandrië was uniek door zijn voorname bouwwerken, grote forten, ligging en grote aantal wachters. De belegering van Alexandrië duurde 9 maanden. Hazrat Umar was bezorgd en schreef een brief waarin hij zei:
Misschien ben je daar gedreven door luxe, anders had het behalen van de overwinning niet zo lang mogen duren. Geef samen met deze boodschap een toespraak aan de moslims over de jihad en voer dan een aanval uit. Na het voorlezen van deze brief van Hazrat Umar riep Hazrat Amr bin al-As Hazrat Ubadah bin Samit en overhandigde hem de vlag. De moslims voerden een intense aanval en veroverden zo de stad. Hazrat Amr zond een boodschapper naar Medina met instructies voor hem om zo snel mogelijk te rijden om dit goede nieuws over te brengen aan de leider van de gelovigen. De boodschapper besteeg de kameel en doorkruiste het landschap tot hij uiteindelijk in Medina aankwam. Het was middag en de boodschapper, die dacht dat het rusttijd was, vermeed rechtstreeks naar de woning van de khalifa te gaan en begaf zich in plaats daarvan naar de moskee van de profeet. Toevallig passeerde een vrouwelijke dienaar van Hazrat Umar en vroeg de boodschapper wie hij was en waar hij vandaan was gekomen. Uit Alexandrië, antwoordde de boodschapper. De dienares haastte zich en informeerde onmiddellijk Hazrat Umar en zei bij haar terugkeer: Kom, de leider van de gelovigen vraagt naar je. Hazrat Umar stond al op het punt om er zelf heen te gaan en was zijn sjaal aan het schikken toen de boodschapper aankwam. Hazrat Umar ontving het nieuws van de overwinning en viel neer in knielen uit dankbaarheid voor Allah. Daarna stond hij op, ging naar de moskee en kondigde aan As-Salatul Jami. Heel Medina gaf gehoor aan deze oproep en kwam. De boodschapper bracht allen op de hoogte van de details van de overwinning. Daarna ging de boodschapper met Hazrat Umar naar zijn woonplaats en de boodschapper werd een maaltijd aangeboden. Hazrat Umar vroeg aan de boodschapper: Waarom ben je niet direct naar mij gekomen? De boodschapper legde uit: Ik dacht dat u op dat moment aan het rusten zou zijn. Hazrat Umar zei: Hoe heb je dit over mij verkeerd opgevat? Als ik overdag rust, wie zou dan de verantwoordelijkheid dragen van de post van Khilafat? Met de verovering van Alexandrië werd heel Egypte verslagen. Door deze gevechten werd een groot aantal krijgsgevangenen gemaakt. Hazrat Umar gaf de volgende richtlijnen in een brief aan Hazrat Amr met betrekking tot deze gevangenen. Roep hen allen bijeen en zeg hen dat zij kunnen kiezen om moslim te worden als zij dat wensen, of dat zij kunnen kiezen om bij hun bestaande godsdienst te blijven. Indien zij de islam aannemen, zullen zij alle rechten krijgen die de moslims zijn toegekend. Zo niet, dan moeten zij de jizya betalen die door alle niet-islamitische onderdanen wordt betaald. Toen deze aankondiging aan de gevangenen werd voorgelezen, kozen velen ervoor om moslim te worden, terwijl vele anderen ervoor kozen om hun bestaande geloof te behouden. Telkens wanneer iemand van hen besloot de islam te omhelzen, zongen de andere moslims: Allah is de grootste. Wanneer iemand van de gevangenen het christendom bleef aanhangen, zongen de andere christenen lofliederen, waardoor de moslims bedroefd achterbleven. Het incident van de verbranding van de bibliotheek van Alexandrië wordt vaak met verre aangehaald door verschillende orientalisten. Maar wat is er werkelijk gebeurd? De tegenstanders van de islam, in het bijzonder de christenen, beweren dat Hazrat Umar opdracht zou hebben gegeven om de grote bibliotheek van Alexandrië in brand te steken. Deze bewering is een poging om de indruk te wekken dat de moslims, God verhoede, gekant waren tegen geletterdheid, onderwijs en kennis. Er wordt beweerd dat de bibliotheek van Alexandrië 6 maanden onafgebroken in brand heeft gestaan. In werkelijkheid, vanuit een logisch standpunt en op basis van de verhalen, is deze bewering volledig vals en fictief. Inderdaad, dit is een godsdienst waarvan de stichter, vrede zij met hem, onderwees: Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Dat is: het is verplicht voor elke moslim om kennis te zoeken. En hij verklaarde ook: Utlubul ilma walau bisin. Dat wil zeggen, zoek kennis zelfs als je naar China moet reizen. Verder leert de Heilige Koran in talrijke versen de moslims om na te denken, te reflecteren en te studeren. Het is duidelijk in strijd met de logica en de reden om tegen een godsdienst met de bovengenoemde leringen te beweren dat deze voorstander is van het verbranden van bibliotheken en boeken. Afgezien daarvan weerleggen vele academici en onderzoekers, waaronder Europese en christelijke onderzoekers, deze bewering en leveren zij bewijs dat de bewering dat moslims de bibliotheek van Alexandrië zouden hebben verbrand niets meer is dan verzonnen en vals verslag. Zo heeft een Egyptische academicus, Mohammed Raza, in zijn biografie van Hazrat Umar Farouk geschreven dat het verbranden van de bibliotheek van Alexandrië een bewering is die wordt geciteerd door Abul Farj in een boek genaamd Mukhtasar Dowal.
De auteur werd geboren in 1226 en overleed in 1286. Hij schrijft dat een persoon met de naam Yohanna an-Nahwi bij de moslims bekend als Yahya een Koptische priester was van de Jacobitische secte van het christendom en zich later afkeerde van het concept van drie-eenheid. Hij had Hazrat Amr bin al-As verzocht om enkele boeken van kennis en wijsheid uit Khazaine Malukiyat. Hazrat Amr bin al-As antwoordde dat hij pas een antwoord zou geven nadat hij advies had ingewonnen bij Hazrat Umar. Dit is een volledig verzonnen verhaal, maar ik vertel het zodat de weerlegging ook kan worden gepresenteerd. Hazrat Umar schreef terug: als de inhoud van de boeken die je hebt gevraagd in overeenstemming zijn met het boek van Allah, dan is het boek van Allah voldoende en de gevraagde boeken dienen geen doel. En als de inhoud van de boeken waar je om hebt gevraagd in tegenspraak zijn met het boek van Allah, dan is die literatuur voor ons nutteloos. Dus jullie moeten je ontdoen van zulke boeken. Hazrat Amr bin al-As sorteerde deze boeken in Alexandrië en verbrandde ze in een oven. In de loop van 6 maanden werden zij volledig verbrand. Dit verslag wordt nog gevonden in de geschiedenis van At-Tabri, nog Ibn Asir, nog door Jacobi en Al-Kindi, nog door Ibn Abdul Hakam, nog Al-Baladri, nog door Ibn Khaldun. Dit is alleen geciteerd door Abul Farj zonder enige bron in het midden van de 13e eeuw, overeenkomend met het begin van de 7e eeuw Hijri. Professor Butler heeft onderzoek gedaan naar Yohanna Nahwi en heeft geschreven dat hij niet eens in leven was in 642. Toen het incident met betrekking tot de verbranding van de bibliotheek van Alexandrië wordt vermeld. Encyclopedia Britannica heeft geschreven dat Yohanna leefde aan het einde van de 5e eeuw en het begin van de 6e eeuw, terwijl wij weten dat de verovering van Egypte plaatsvond aan het begin van de 7e eeuw. Op grond hiervan heeft professor Butler gelijk als hij zegt dat Yohanna toen al overleden was. Verder, de persoon wiens referentie wordt gegeven om dit verzonnen incident te ondersteunen, hoewel het vals is, deze persoon in kwestie overleed ruim voor het vermeende incident. Verder schrijft Dr. Hassan Ibrahim Hassan op gezag van professor Ismail in zijn boek De geschiedenis van Amr bin al-As: de bibliotheek van Alexandrië bestond toen niet eens. Omdat de legers van Julius Caesar in 47 voor Christus zonder reden een van de 2 grote delen ervan hadden platgebrand. Het tweede deel van de bibliotheek was kort daarna ook verdwenen. Dit gebeurde op aandringen van de bisschop Theophilus in de 4e eeuw na Christus. Professor Butler schrijft dat de verhalen van Abul Farj vanuit een historisch standpunt louter gissingen en absurd zijn. Als de boeken echt verbrand hadden moeten worden, dan zouden zij het in 1 keer hebben gedaan. Als het 6 maanden had geduurd, dan zouden veel van de boeken in die tijd zijn gestolen. De Arabieren stonden er niet onbekend dat zij dergelijk materiaal verloren lieten gaan. Gibbon heeft beweerd dat de islamitische leer het tegendeel bewijst van dit verhaal. Want de islam leert om de boeken van Joden en christenen, verkregen tijdens oorlogstijd, niet te verbranden. Wat betreft de houding van de islam ten opzichte van kennis, filosofie, poëzie, wetenschappen en andere takken van wijsheid, los van de godsdienstige leer, moedigt de islam aan om er gebruik van te maken. In de door de moslim veroverde landen hebben zij nooit schade toegebracht aan de kerken en de bijbehorende kunstvoorwerpen, en in feite stonden zij de niet-moslims onderdanen toe hun geloof te blijven praktiseren. Kan de logica of de reden op grond van dit alles concluderen dat de leider van de gelovigen ooit opdracht zou hebben gegeven de bibliotheek van Alexandrië af te branden? Hazrat Khalifatul Masih I heeft op deze aantijging geantwoord in zijn boek Tasdiq Brahine Ahmadiyya door te verklaren, op verzoek van Philoponus de filosoof en Fazl Ajal, de moslim opperbevelhebber,
Amr bin al-As informeerde bij de tweede khalifa, leider der gelovigen, wat te doen met de bibliotheek, waarop de khalifa antwoordde dat deze onmiddellijk moest worden platgebrand en dat deze oven 6 maanden onafgebroken brandde. Dit is wat de mensen beweren. Hij zegt dan, deze beschuldiging is een resultaat van wrok van de kant van de priesters en er zit geen waarheid achter. Als de mensen hierover nadenken, ten eerste, als dit deel uitmaakte van het islamitische gebod, dan zou Hazrat Umar tijdens het gezegende tijdperk van zijn khilafat het verbranden van christelijke en joodse heilige boeken moeten hebben bevolen. Want het waren deze twee religies met heilige geschriften die de primaire adressaat van islam waren. Vervolgens heerste de islam ook over de magiërs. Maar er is geen enkel geval in de geschiedenis dat melding maakt van het verbranden van hun boeken. Als dit de praktijk was van de khalifas van de islam, dan zouden de middelen voor deze daad in de islam gevonden moeten zijn. En ook zou niets de islam ervan weerhouden dit te doen. Hazrat Khalifatul Masih I verklaart verder. Ten tweede, als het verbranden van religieuze boeken de praktijk van moslimvorsten en het moslimvolk was, dan zou het onmogelijk zijn om boeken over Griekse filosofie, Griekse geneeskunde en Griekse wetenschappen in de Arabische taal te vinden. Ten derde, als het verbranden van boeken de gewoonte was van moslims, dan zou degene die Brahine Ahmadiyya weerlegt. Hazrat Khalifatul Masih I antwoordde hier op de persoon die Brahine Ahmadiyya weerlegde. Hij zou een voorbeeld uit zijn eigen land moeten hebben gegeven. Hij zou niet over de zee naar Alexandrië moeten gaan om een voorbeeld te vinden. Welke boeken werden in India verbrand? Ten vierde heerste de islam in India gedurende meer dan 700 jaar. Gedurende deze tijd en zelfs tot op de dag van vandaag bestaan de Bhagavad Gita, Ramayana, Mahabharata en andere gerenommeerde religieuze boeken zoals Linga Puran en Markandeya nog steeds en worden zij beschouwd als hun heilige geschriften. Heeft iemand ooit gehoord van het verbranden van een van deze boeken? In feite zijn sommige van deze boeken zelfs vertaald. Het is dan ook een wonder hoe de hindoes ervan uit zijn gegaan dat de moslims hun heilige boeken zouden verbranden. Overdenk dit met rechtvaardigheid. In Tasdiq Brahine Ahmadiyya heeft Hazrat Maulana Abdul Karim Sahib ook een aantekening geschreven in antwoord op deze beschuldiging. Hij schrijft: het is waar dat tot een tijd dat het incident niet was onderzocht en de werkelijke gebeurtenissen niet aan het licht waren gekomen, deze beschuldiging tegen de moslims werd geuit. Maar vandaag de dag zijn er zeer weinig geleerden die rechtvaardig zijn en de waarheid navolgen, en nog steeds deze beschuldigingen tegen de moslims uiten. Deze beschuldiging wordt hoofdzakelijk geuit uit vooroordeel of onwetendheid over de gebeurtenissen. En zelfs toen deze beschuldiging werd geuit, hadden zij geen bewijs. Dat wil zeggen, met betrekking tot degenen die dit incident hebben verzonnen, waren 2 historici die zo'n 580 jaar nadat dit vermeende incident had plaatsgevonden waren geboren. Maar zelfs toen hadden zij geen eerdere bron. Saint Carai, die talloze boeken heeft geschreven over de bibliotheken van Alexandrië, heeft ronduit verworpen dat dit incident vals is. Het schijnt dat deze boeken verbrand zijn tijdens een gevecht met Julius Caesar. Zo schrijft Plutarchus in Het leven van Caesar dat Julius Caesar uit angst door de vijand gevangen te worden genomen zijn boten verbrandde. Dit vuur verspreidde zich zodanig dat het de grote bibliotheek van Alexandrië in de as legde. In zijn boek Dictionary Relating to All Ages heeft Hayden niet alleen dit incident verworpen, maar ook een aantekening geschreven. Dit incident is hoogst twijfelachtig. De moslims hebben dit verhaal, waarin Hazrat Umar het bevel zou hebben gegeven om alle boeken die in strijd zijn met de islam te verbranden, niet geaccepteerd. Sommigen hebben dit incident toegeschreven aan Theophilus van Alexandrië, die leefde rond 391. En anderen hebben dit toegeschreven aan kardinaal Jiménez, die leefde rond de 15e eeuw.
Hayden schrijft verder: onze voorname persoonlijkheid, Dr. Leitner, heeft dit foutieve verslag vermeld in zijn boek Sinin al-Islam. En helaas heeft de geachte dokter zich vergist in zijn onderzoek. In zijn beroemde boek heeft John William Draper dit incident met de valse vertellers vermeld, maar later accepteert hij dat dit incident verzonnen is. Hij schrijft: in werkelijkheid zijn deze boeken verbrand tijdens een gevecht met Julius Caesar. Nu kan met volle overtuiging worden gezegd dat dit incident ongegrond is en niet meer dan een sprookje. Als er al een voorval is dat het betreuren waard is, dan is het wel het ware voorval waarbij de onverdraagzame kardinaal Jiménez 80.000 Arabische manuscripten verbrandde in de vlakten van Granada. Toen de christenen Spanje van de moslims overnamen, verbrandden zij 80.000 boeken uit de bibliotheek van Granada. Dit is iets om echt over te klagen, in plaats van beschuldigingen tegen de islam te uiten. Zie Conflict Between Religions and Science, waar deze verwijzing kan worden gevonden. Niettemin was dit het incident over het verbranden van de bibliotheek, waarover beschuldigingen worden geuit. Dan is er de verovering van Borqa en Tripoli. Na de verovering van Egypte en het vestigen van orde en gezag daar, trok Amr bin al-As naar het westen, zodat de veroverde gebieden veilig zouden zijn voor dreiging van deze kant. Er waren enkele Byzantijnse strijdkrachten gelegerd in Borqa en Tripoli, en zij hielden een gelegenheid op, zodat zij het volk konden ophitsen, en vervolgens de moslims in Egypte konden aanvallen. Het gebied tussen Alexandrië en Marokko stond bekend als Borqa. In dit gebied bestonden vele steden en nederzettingen. Dus in 22 Hijri marcheerde Amr bin al-As met zijn leger naar Borqa. Het land van Alexandrië tot Borqa was zeer weelderig en vruchtbaar en was dicht bevolkt. Daarom werden zij, totdat zij daar aankwamen, niet geconfronteerd met vijandelijke plannen. Toen zij daar aankwamen, stemden de mensen in met een verdrag op voorwaarde dat zij de jizya zouden betalen. Vervolgens zouden de mensen van Borqa zelf naar de gouverneur van Egypte gaan om de garage te betalen en de moslims zouden niet zelfs hoeven te gaan om het te innen. Onder de mensen in deze streek waren zij de meest eenvoudige. Zij stichtten geen tweedracht of rebellie. Amr bin al-As vertrok hierheen en ging op weg naar Tripoli, een stad die beschermd werd door forten. Een groot Byzantijns leger was daar gelegerd. Toen zij het naderende moslimleger vernamen, trokken zij zich terug in de forten en werden gedwongen de belegering door de moslims te doorstaan. Deze belegering duurde een maand, maar de moslims behaalden niet veel succes. Van achteren stond de zee in verbinding met Tripoli en er was geen muur tussen de zee en de stad. De moslims werden zich van dit geheim bewust en een paar moslims drongen de stad binnen via de zee. Zij hieven luidkeels de leuzen: Allah is de grootste aan. Het leger van de tegenpartij had geen andere keus dan in hun boten te schuilen. Toen zij vluchtten, zette Amr bin al-As een aanval in en doodde de meesten van hen, behalve degenen die in hun boten ontsnapten. De uitrusting en de rijkdommen in de stad werden door de moslims veroverd als buit van de strijd. Hierna verspreidde Amr bin al-As zijn leger in de omliggende gebieden. Zijn bedoeling was om na het behalen van overwinningen in de richting van het westen om vervolgens op te trekken naar Tunesië en Afrika. En dus schreef hij een brief aan Hazrat Umar. Maar Hazrat Umar was op dat moment terughoudend om het moslimleger naar een nieuw slagveld te sturen. Vooral op een moment dat hij niet overtuigd was in de landen die van Syrië tot Tripoli waren veroverd in zo'n korte tijdspanne. Daarom droeg hij het leger op om in Tripoli gelegerd te blijven. Gedurende het tijdperk van Hazrat Umars Khilafat breidde het Islamitisch Rijk zich ver en wijd uit. Het Islamitische Rijk vestigde zich op de wereldkaart in de vorm van één land, dat zich uitstrekte van de rivier van Gihon en de rivier de Indus in het oosten tot de Sahara-woestijn van Afrika in het westen
en zich evenzo uitstrekte van het Noord-Anatolische gebergte en Armenië in het noorden tot de Stille Oceaan en Nubië in het zuiden. Nubië is een uitgestrekt gebied dat in het zuiden van Egypte ligt. Mensen van verschillende naties, religies en culturen leefden allen in vrede en veiligheid, onder de schaduw van gerechtheid en barmhartigheid, die door de moslims in het gehele land dat onder hun controle stond, was ingesteld. De islam kende de mensen hun volledige rechten toe en eerde de heiligheid van hun leven, ondanks het feit dat die mensen zich sterk verzetten tegen hun geloof, wijze van aanbidding, cultuur en manier van leven. Wat was de standaard van aanbidding van de moslims tijdens de gevechten? Hierover zegt Hazrat Muslih Maud radhiyallahu ta'ala anhu: alles in de wereld bereikt geleidelijk vooruitgang. Zelfs de grootste prestaties worden nooit in een enkel moment volbracht. Zelfs in de tijd van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam nam niet iedereen het tahajjud-gebed in acht. Integendeel, deze gewoonte werd hen geleidelijk bijgebracht. En ook al is het bewezen dat de heilige profeet soms het tahajjud-gebed niet verrichtte tijdens de strijd. In het tijdperk van Hazrat Umar verrichten de moslims het tahajjud-gebed, zelfs in de dagen van de strijd. Het is mogelijk dat de heilige profeet ook zou opstaan voor het tahajjud-gebed tijdens de dagen van strijd, maar het is bewezen dat hij bij bepaalde gelegenheden het tahajjud-gebed niet zou verrichten. Echter, in de tijd van Hazrat Umar verrichten de moslims het tahajjud-gebed zelfs tijdens de strijd. Eens besloot Heraklius om een plotselinge aanval op de moslims uit te voeren. Maar na veel discussie werd uiteindelijk besloten dat het geen zin had om een plotselinge aanval uit te voeren, omdat de moslims 's nachts niet sliepen en in plaats daarvan het tahajjud-gebed zouden verrichten. Dit is een ander kenmerk van hun vooruitgang dat in de vroegere dagen niet in hen werd aangetroffen. En dus moest de heilige profeet hen sterk aansporen en vermanen om dit te verrichten. Maar later hadden zelfs degenen die zwak waren de gewoonte ontwikkeld om het tahajjud-gebed te verrichten. Terwijl hij de veldslagen noemt die plaatsvonden tijdens het tijdperk van Khulafa'i Rashidin, zegt Hazrat Muslih Maud radhiyallahu ta'ala anhu: Islam heeft niet alleen het bevel gegeven om uit te dagen, maar omwille van bepaalde wijsheden en redenen heeft het ook bevolen om het onrecht te verdragen. Dus waar Allah de Almachtige toestaat dat als iemand een klap krijgt, hij terug mag slaan. Maar als men denkt dat het verstandig is om niet terug te slaan, dan dient men stil te blijven en niet op dezelfde manier terug te slaan. Aldus weerlegt dit argument dat in het algemeen in deze gevallen wordt aangevoerd. De beschuldiging van de vijand tegen Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar en Hazrat Osman. Het is duidelijk dat Hazrat Abu Bakr geen onrecht pleegde, maar dat het de Byzantijnse keizer was die onrecht pleegde. Hazrat Umar pleegde geen onrecht, maar het was Khosrows die onrecht pleegde. Hazrat Osman radhiyallahu ta'ala anhu pleegde geen onrecht, maar het waren de stammen die in Afghanistan en Bokhara woonden en de Koerden enzovoort die onrecht pleegden. Wij vinden echter geen argument of reden waarom Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar en Hazrat Osman hen niet vergeven hebben. Toen Hazrat Abu Bakr vertrok voor de strijd, had hij tegen de Byzantijnse keizer kunnen zeggen dat een bepaalde commandant een fout had begaan, en als hun regering zich daarvoor verontschuldigde, dan zouden zij hen vergeven, en zo niet, dan zouden zij doorgaan voor de strijd. Hij zei niet tegen de Byzantijnse keizer dat hij of een deel van zijn leger bij een bepaalde gelegenheid een fout had begaan, maar aangezien hun leer ook zegt dat men zijn vijand kan vergeven, waren zij dus bereid te vergeven als zij om een verontschuldiging vroegen. In feite, zodra hij een onrechtvaardigheid beging, waren de moslims bereid hen in de strijd uit te dagen en bleven hen uitdagen. Evenzo toen de soldaten van Khosrows aan de grens van Irak aanvielen, was een gevecht tussen de metgezellen en Khosrows politiek gerechtvaardigd en wettig, maar desalniettemin had Hazrat Umar tegen Khosrows kunnen zeggen dat hij zelf misschien geen opdracht had gegeven om aan te vallen, maar de soldaten deden dit uit eigen beweging. Daarom waren de moslims bereid om deze aanval door de vingers te zien op voorwaarde dat zij zich verontschuldigden en berouw toonden over hun actie. Maar Hazrat Umar deed dit niet. Nogmaals, in de tijd van Hazrat Osman zei hij tegen de vijand dat zij weliswaar een onrechtvaardigheid hadden begaan, maar omdat hun religie ook leert om iemands onrecht te vergeven, zullen zij hen daarom vergeven. In feite stond hij onmiddellijk op om hen uit te dagen en stuurde zijn legers en vocht tegen hen en bleef tegen hen strijden. Wat was immers de reden hiervoor?
Hazrat Muslim Maud vervolgt: als we hierover nadenken, vinden we dat er geen andere reden voor was dan het feit dat Hazrat Abu Bakr wist dat wanneer het externe gevaar afneemt, het interne conflict zal beginnen. Hij voelde dat het niet de Byzantijnse keizer was die een aanval lanceerde, maar dat het in feite God was, zodat door deze beproeving de moslims zichzelf zouden hervormen en hen een nieuw leven zouden inblazen en een transformatie in zichzelf teweeg zouden brengen. Hazrat Umar wist dat het niet Khosrows was die de aanval lanceerde, maar dat het in feite God was die dat deed, opdat de moslims niet verwaardeloos en indolent zouden worden en zich zouden verdiepen in materiële bezigheden, maar dat zij altijd waakzaam en bereid moesten blijven. Hazrat Osman wist dat het niet de verschillende stammen waren die een aanval op de moslims lanceerden. In feite was het God, zodat de moslims waakzaam werden en een nieuw leven en een nieuwe geest in zichzelf zouden inblazen. Hazrat Muslim Maud vermeldde dit in een van zijn preken. Op basis hiervan adviseerde Hazrat Muslim Maud vervolgens de Jamaat dat men door beproevingen en moeilijkheden moet gaan, zodat men vooruitgang kan boeken in spiritualiteit. Als we dit principe ook vandaag nog willen handhaven, bedenk dan dat deze beproevingen en moeilijkheden ons dichter bij God Almachtig moeten brengen en dat dit dan een middel wordt om succes en overwinningen te behalen. Als we uit angst teruggehouden zijn in deze zaken en geen aandacht besteden aan onze reformatie, dan kan succes niet worden bereikt. En wanneer succes is bereikt en er een einde komt aan de moeilijkheden, dan nog moeten wij onze band met Allah de Almachtige blijven onderhouden. Maar in deze dagen in het bijzonder zouden we meer aandacht moeten besteden aan Allah de Almachtige en aan onze spirituele verbetering en vooruitgang. Hazrat Muslim Maud heeft verklaard dat als we dit punt niet begrijpen, we helemaal niets begrepen hebben. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر